KREEFT mensen, het is de tweede week van september. De week begint vanaf 6 september tot en met 9. De rechter komt keihard op een KREEFT person, een young KREEFT person. De rechter is nou achtergekomen. De logens en deceptiveness van deze young KREEFT person. En als sommige van jullie, je moeder is een Leo. Een cycle is over voor deze vrouw. De mensen hebben nou gerecognized dat deze vrouw heeft geld om de volste benodigdheid te krijgen. Het oude moment is hier voor deze persoon. The world come. Dus het is een situatie waar sommige van jullie KREEFT hebben samengewerkt met een oude Leo-vrouw om te co-creëren situatie. Mensen is nou van op de hoogte wat is gebeurd. Conflicts over heel veel geld. Ik zie dat jullie KREEFT mensen hebben groot conflicts. En het is een situatie waar jullie KREEFT mensen moeten geld betalen. Je zegt dat je hebt het betaald, maar is naar de verkeerde rekening. Laatste nou. Jullie KREEFT mensen was van op de hoogte dat de medewerker rekeningnummer is nooit veranderd. Dus als je gaat even liggen en bedriegen, en dit is voor een oude werknemer dat heeft gefraudeerd en falsified en deed heel veel oneerlijke situatie tegen een werknemer, dat is lang weggegaan. En je wil niet dat de waarheid even boven water komt. Je hebt die oude werknemer data en informatie gefalsificeerd. Geef het aan iemand anders, zodra de persoon kan zeggen dat is en nou mensen, jaren heb je de oude werknemer geblokkeerd van een nieuwe baan om te krijgen vanwege doordat je hebt in diegene huis ingegaan zonder toestemming. Oké? Het is een situatie waar mensen in de buurt van waar de vrouwen wonen, heb gezien dat er was meerdere mensen, dat was een en weer in de vrouwhuis toen de vrouw werkte bij je bedrijf. En jij was de manager voor de vrouw, oké? En toen de vrouw kwam achter dat haar huis was ingebroken, u had iets daarmee te maken. U even die medewerker van de internetbedrijven dat werkt voor jullie naar de vrouwhuis gestuurd, oké? En hebben whatever aan de vrouw computer en access, omdat je dacht dat de vrouw had geheim. Nee, de vrouw had geen geheim. Ze is privé vanwege doordat je houdt privé en werkelijke dingen anders. Je hebt het geheim gehouden met je kennis en je vrienden. Je betaalt alle mogelijkheden om de vrouw in het buitenland dingen. Je betaalt mensen in het buitenland te access de vrouw data en informatie. Je had je mensen hier. Je had mensen aan die kunnen spyware aan de vrouw telefoon. Je hebt spyware aan de vrouw telefoon omdat toen in de tijd je vraagt de vrouw om oh god, maar in ieder geval ja, je raakt alles kwijt omdat je blijft liggen en bedriegen, oké? De vrouw is weggegaan. Ze hebben haar eigen bedrijf gestart. En je hebt mensen betaald. Oké? Om na jaren dat de vrouw is weggegaan aan haar eentje. Betaal om de vrouw te blokkeren. Je probeert de vrouw reputatie kapot te maken. Wanneer u bevalt. Omdat u hebt samen met mensen in de vrouwhuis is geweest, oké? Dus je probeert, jij en je vrienden, omdat jullie dachten dat het was een grapje. Het was geen grapje. Je kan niet
Want jullie dachten dat, ja, je komt van de university af en het is krapje in het leven. Nee, het leven is niet krapje. Je hebt een grens overgegaan. Omdat ten eerste, je had de vrouw gevraagd om van haar werk af te stappen. En de vrouw zegt, nee, ik heb niks gedaan. Ik heb echt niks gedaan. Je geeft mij een studeer en ik zit te studeren te volgen. Ik was heel goed. Totdat de vrouw huis is ingebroken. En de vrouw zegt, ja, wie heeft in mijn huis ingebroken? Je gaat naar de gevangenis daarvoor. Jullie had geweten. Wanneer jullie gingen op wintersports, de vrouw blijft thuis om te even uitzoeken hoe in godsnaam mensen, omdat de mensen in de buurt hebben jullie gezien, overdag, want de vrouw is op haar werk, jullie waren een en weer in de vrouwhuis. Nou, dat is een criminal situatie. En jullie proberen het, omdat de vrouw ging weg. Ze gaat verder met je leven. Je hebt de vrouw geblokkeerd, omdat de vrouw, de laatste gesprek tussen u en een ondermedewerker en de vrouw zegt, voordat we gaan in het gesprek, ik ga het gesprek opnemen. En jullie hebben spyware on de vrouw computer. En in de vrouw computer zit de gesprekken om te vinden. Dat is de reden waarom je hebt het gedaan. Omdat je weet dat je was at fault. Oké? Dus dit is een situatie waar je hebt de vrouw reputation beschadigd. Je hebt de vrouw... je hebt zoveel geld. En ik vind dat mensen moeten kijken. Waar had je alle dat geld gekregen om uit te geven? Je hebt de mensen, vrienden en kennis dat werken in IT. Om de vrouw access even in Engeland te zetten. Oké? We zijn allemaal om punt voor punt. En dit is fout. Het is fout. En dan heb je ouders dat werken bij some sort of een instelling dat kunnen access de vrouw informatie en data. Je hebt de vrouw kind informatie en data in de buitenlanders opgevraagd. Oké? Je hebt de vrouw en haar kind omdat de vrouw staan op haar recht. Oké? Het is iemand dat één dag ze is op de higher pedestal. De andere dag je zit in de huis, de vrouw huis om in te broken. Omdat jullie denken dat het was een spelletje. Wake up. The world is niet een spelletje. Oké? Jullie hebben de sloten van de vrouw even gekopieerd in de huis gaan, oké? Jullie hadden je little criminal mensen in de buurt, hebben de vrouw gezegd, mevrouw, waarom is daar zoveel mensen overdag een en weer in je huis? Hoe kan dat? Als een vrouw alleen wonen, of een vrouw samen met iemand wonen, 2 mensen is weg op zijn werk. En mensen is in zijn huis. En haar huis is ingebroken. De vrouw heeft de slot van de deur 4 keer veranderd. Oké? Jullie weten wat je hebt gedaan. En dit is zo slecht dat iemand, een kennis van jou, kunnen niet zeggen, ik ga hier niet in verder. Maar jullie dachten dat, jullie komen hier terug van af. En dit was fout wat je hebt gedaan. Omdat de vrouw heeft niks gedaan. Je kan niet zeggen. Omdat je probeert haar reputatie te beschadigen. Maar jij was de eerste persoon dat zegt. Hey, ga een extra studie doen. We willen dat je financial controller kan worden. Dus, leg me dat uit. En de vrouw is weggegaan. Je voelt zoiets als je hebt op je tenen getrapt. Nee. Omdat de vrouw is wijs en heeft heel veel jaren ervaren. En hoe je hebt de dingen, omdat de vrouw advocaat heeft gezegd, mevrouw, je moet nooit bij zulke bedrijf gaan werken. Omdat ten eerste je zit tegen haar advocaat te liggen. Je had het niet, de mensen die werken voor jou in een personeelszaak, weet niks over personeelszaak. Het is niet de eerste keer dat het is gebeurd. De vrouw altijd helpt jullie uit de dingen uit te komen. Het is niet de eerste keer omdat jullie had geen deskundige mensen voor personeelszaken. Oké? Dus de vrouw voet is gespreid. Die is naar zijn werk gegaan.
De accountants komen over de vloer. Wat zegt ze? Hou deze vrouw. Deze vrouw weet wat ik zit te zoeken. In 1 dag krijg ik alles wat ik heb nodig. Daarvoor duurt het mij een paar weken. Oké? Dus dat betekent als een accountant bureau, iemand van een accountant bureau kan dat zeggen. Dat betekent dat die auditor weet dat die vrouw heeft heel goed kennis. En wat zegt hij? Hou deze. Deze vrouw weet wat ze is aan het doen. Oké? Maar toch, door vrienden krieken en je deed iets wat was fout. Je kan niet in iemand huis gaan. Oké? Mensen hebben geen geheim. Mensen houden gewoon zijn privéleven van zijn werkleven. En als je bent een manager en je bent verstandig, zal je dat ook doen. Je werkleven is die ander. Oké? Als ik thuis ben, ik ben klaar met werk. De dag dat ik step out de deur van je werk, je step in je auto, je bent klaar met werk. Je gaat even naar thuis, volgende ochtend. Als je stapt binnen, dan begint werk. En als je leren over dat soort van dingen, maar jullie komen van de university af en denken dat het was gewoon nog steeds dat je zit te krapje uit te halen met je vrienden. Maar deze vrouw was een serious vrouw. En als ze heeft gedaan, ze heeft gerealiseerd en ze weggestapt en ze vraagt je, netjes, betaal me uit mijn contract. Omdat wat je hebt gedaan, ze heeft genoeg informatie kunnen weten wat jullie hebben gedaan. Er zijn mensen van de IT-bedrijf en mensen dat werken in de bedrijven in hetzelfde gebouw. Dat was bij our front door. En ze hebben niks mee te maken met de mensen. Deze was mensen die zorgen voor de facility in het gebouw. Wat doet die man bij de vrouw voordeur? Omdat jullie gebruiken de man om de vrouw voordeur bij te komen wanneer de post is gekomen om haar post te nemen. Het was zeer verschrikkelijk wat is gebeurd bij de vrouw. En de vrouw is weggegaan en jullie blijven pesten de vrouw. Jullie hebben voor haar huis geschreven. Jullie hebben de vrouw data. Hoe kan iemand kunnen in de huis broken wanneer er is geen naam aan de weg waar de vrouw huis is? Ze wonen in een pad in een town. Oké? Ze wonen in een park. Alleen jullie, dat is werkgever, at de informatie. En je laat de personnel officer bij de vrouw in december 2012 even bij haar huis komen om te weten precies welke huis. En dan in januari is wanneer, in januari 2011 was de feestje. Personnel officer nodig haarzelf dat ik kom bij jou blijven slapen. Omdat ze weet niet welke huis was het. Dus dames en heren, wat je hebt gedaan was zeer slecht. Oké? Jij en de so-called personnel officer, omdat ze had nooit personal zaak gestudeerd, ook dat wij moeten best wel onze opleiding gaan doen. Zij hebben nooit personal zaak gedaan. Zij was gewoon ingebracht door vrienden. Oké? En de feestje op de werkvloer, 2011, zij hebben echt gevraagd. En toen de vrouw kind was van Amerika en de vrouw kind zegt, Mom, ik vind het niet fijn vanwege doordat ik vertrouw de mensen niet. Waarom gaat ze niet bij een hotel blijven? En ik dacht, ja kind, maar dit is niet de Verenigde Staten. Hij zegt, Mom, laat mensen niet van je werk naar je huis komen. En als ik had geluisterd naar mijn kind, of luisteren naar de kind, het zal niet gebeuren. Dus dames en heren, wat jullie KREEFT hebben gedaan is fraud. Het is niet alleen fraud, het is criminaliteit. En je probeert aan de tapijt te vegen. En je blijft constant doorgaan om de vrouw leven te kapot.